Hallo? Okay. So we need to pray for our translator. Her voice is a little strained. That God will strengthen her and she will be okay. Amen. Yeah. Let us kneel. We gaan bidden. Our Father in heaven, Onze Vader in de hemel, we're so thankful we zijn u zo dankbaar that you have condescended to call us the sons and daughters of God. dat u ons zonen en dochter noemt. Help us to understand the high calling, Lord, Help ons te begrijpen uw hoge roeping. and help us to be everything you want us to be. En help ons om alles te zijn wat u wilt dat we zijn. Bless us as we think about these attributes of your people this afternoon. Zegen ons als wij denken aan deze kenmerken. Give us Voor your ons. Holy Spirit to teach us. Geef ons uw Heilige Geest om ons te leren. And touch my lips and Aliana's lips that the translation and the speaking will be correct. Raak ons lippen aan, Vader, zodat we alles wat we spreken correct mag zijn. In Jesus' name we pray and thank you. In Jezus' naam we bidden. Amen. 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 So my talk yesterday, we're talking about the attributes that God's people will have in preparation for the latter rain. We hebben gisteren het over gehad, over de kenmerken dat we nodig hebben om de laatste regen te ontvangen. And the first meeting was about God will have a victorious people. En de, sorry hoor. Mijn tas. Okay, God will have a victorious people, God zal een zegenvierende volk hebben. which means God will have a converted people. Dat betekent dat God een volk zal hebben die zich zal bekeren. And then he will have an enlightened people En daarna zal hij ook een volk hebben die het licht zal brengen. who will understand, Die zal begrijpen, experience, het ervaren. and be able to explain his word. En dat ze capabel zullen zijn om het woord te kunnen uitleggen. He will have a praying people Hij zal een biddende volk hebben. who have faith Die geloof zal hebben. to believe that God will answer their prayers. En zij zullen geloven dat de Heer hun gebeden zal beantwoorden. And we ran out of time yesterday, and I didn't have time to talk about God will have a loving people. En gisteren hadden we niet voldoende tijd om door te vertellen dat God ook een lievende volk zal hebben. So just a little brief Een thought on liefhebbend, a loving people. liefhebbend volk. For God so loved the world God hield zoveel van de wereld that he gave his only begotten son. dat hij zijn enige geboren zoon heeft gegeven. Okay. The nature, the essence of the Godhead De natuur, de essentie van de Godheid is love. is liefde. That love is expressed in giving. Die liefde wordt geuit door te geven. God does not live for himself. God leeft niet alleen voor zichzelf. He lives for others. Hij leeft voor anderen. He's not egocentric. Hij is niet egocentrisch. He's exocentric. Hij is uitgaand. Okay? He's interested in you Hij is geïnteresseerd and me. in jou, in mij. And the nature of God, as expressed in Philippians 2, 3-5, is not to have, not to keep, not to retain, Ja, but to give. en in Filippenzen 7 is uitgelegd dat... In Filippenzen 2 is uitgelegd dat God niet een God is om te houden en voor zichzelf, maar om te geven. For God so loved that he gave. Want God had zoveel liefde dat hij gaf. This is the true understanding of love. Dit is de ware begrip van liefde. Is this one working? Okay. So, that's all I'm going to say about love. Dat is tot nu toe alles wat ik zal zeggen over liefde. We're going to talk about this afternoon a working, witnessing, and temperate people. We zullen vandaag hebben over een werkende getuigenis en matige volk. Acts chapter 1, Handeling 1, verse 8. vers 8. But ye shall receive power, after that the Holy Ghost has come upon you,
And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the uttermost part of the earth. Maar u zult de kracht van de Heilige Geest ontvangen, die over u komen zal, en u zult mijn getuige zijn, zowel in Jeruzalem als in heel Judea en Samaria en tot het uiterste van de aarde. Okay, go with me to Isaiah We gaan ook naar Jesaja, chapter 43. hoofdstuk 43. And verses, let me see here, 10 and 12. En dan vers 10 en 12. Verse 10, Isaiah 43, verse 10. Jesaja 43, vers 10. Ye are my witnesses, saith the Lord, and my servant whom I have chosen. U bent mijn getuige, spreekt de Heer, en mijn dienaar die ik heb gekozen. Die ik verkozen heb. Verse 12. I have declared and have saved and I have showed, when there was no strange God among you. Therefore ye are my witnesses, saith the Lord, that I am God. En dan vers 12. Ik heb verkondigd en ik heb verlost. En ik heb het doen horen. En er was geen vreemde God onder u. U bent mijn getuige, spreekt de Heer, dat ik God ben. God's people Gods volk are to represent their Lord. moet de Heer weerspiegelen. Others are to see Jesus in us, Anderen moeten Jezus in ons kunnen zien. and that we serve the only true God, En dat wij de ware God dienen. the God of power, De God van kracht. the God of love, De God van the liefde. God of mercy, De God van the genade. God of wisdom, De God van wijsheid. the God of righteousness. De God van gerechtigheid. And they need to see that in us. En de ander moet dat kunnen zien in ons. We cannot neglect this duty We kunnen dit niet negeren. and shrink back from our responsibilities. Oh, it's too much. En achterover gaan en denken, oh, dit is te veel, dit is onze verantwoordelijkheid. We need to be willing to spend and be spent We moeten gewillig zijn om gebruikt te worden en verbruikt te for worden. Christ and his gospel. Voor God en zijn evangelie. I have been doing this a long time, Ik heb dit al heel lang gedaan. and I have flown over 1 million miles on United Airlines. En ik heb gevlogen duizenden, miljoenen mijlen in de Verenigde Staten. It's a special status in United. You hit that, they do all kinds of nice things for you. Als je dat doet in de Verenigde Staten, dan heb je een hoge positie, dus mensen zullen je goed behandelen. Hij heeft heel veel van die kilometers gevlogen met de United Airlines. Oh, En dan krijg je speciale voorrechten als je zoveel mijlen hebt gevlogen met dezelfde airline. ja. Een soort loyaliteitsprogramma. Ja. Okay, so you understand? Okay. There were times when I didn't want to get on that plane. Er waren momenten dat ik de vliegtuig niet wilde instappen. I'm tired of the little crunch seat. Ik wilde gewoon zitten in een kleine stoel. And I'm tired of the baby sitting next to me crying in my ear on the whole flight. Oh, ik ben moe van het zitten in een kleine stoel en van horen van het gehuil van een baby. But you have to spend and be spent. Maar je moet gebruikt worden en je laten gebruiken. Okay? And the food is terrible. En het eten is verschrikkelijk. And when you get off, you're in worse shape than when you got on. Nou, en als je uitstapt, dan is je lichaam nog meer aan het trillen dan wanneer je moet instappen. But we are God's witnesses. Maar we zijn Gods getuigenis. And when God opens the way, En wanneer de Heer de weg opent, you go. dan moet je gaan. I can tell you some stories you wouldn't believe it. Ik kan vele verhalen vertellen dat jullie niet zullen geloven. We don't have time for stories. Maar we hebben geen tijd voor verhalen. The latter rain is given for the purpose of witnessing. De late regen is gegeven met het doel om getuige te zijn. We have to proclaim the three angels' messages and the last remnant of time. We moeten de 3 engelen boodschap delen en ook het laatste de boodschap van de eindtijd. And we will not receive it if we are indolent and inactive. Maar we zullen de wijsheid niet ontvangen als wij lui zijn en aan een kant zetten. All right, En niks doen. Here's a statement. The great outpouring of the Spirit of God, that's the latter rain.
de uitgoting van de Heilige Geest van God, which lightens the whole earth dat, with His glory, dat de hele wereld verlicht met zijn heerlijkheid, will not come zal niet komen until we have an enlightened people totdat wij niet een verlichte volk hebben. that know by experience Dat bij ervaring weet what it means wat het betekent to be laborers together with God. om samen met God te werken. When we have entire, wholehearted consecration to the service of Christ, En wie? when we have entire, Oké. wholehearted, Wanneer we toegewijd zijn om het hele werk van God te doen, God will recognize the fact God zal het feit erkennen by the outpouring of His Spirit. en hij zal zijn Heilige Geest uitstorten. So we all have to be working and witnessing. Dus we moeten allemaal werken en getuigen zijn. 1 Corinthians 3 verse 9 says, "For we are laborers together with God." In 1 Korintiërs 3:9. 3:9. We are laborers together with God. Want God medearbeider zijn wij. So by virtue of our baptism, Wanneer je doodt, we are to be active moeten we actief zijn. in ministry, In het ministerie, worship, in aanbidding, mission, in het zendingswerk, witnessing. getuigen. We are laborers together with God. God is working and we're supposed to be working. Wij zijn medearbeiders van de Heer. God werkt en wij moeten ook werken. You know, many have the armor on, Velen hebben een legers, de wapenrusting aan. but they never go outside the camp Maar ze gaan nooit buiten het kamp to fight the enemy. om tegen de vijand te strijden. They just stand in front of the mirror. Oh, I have some nice armor. Ze staan alleen maar tegen de muur en zeggen, ik heb een mooie wapenrusting om. You have to go out, brothers and sisters. Maar we moeten uitgaan, broers en And sometimes zusters. it's inconvenient and it's uncomfortable and it's hot and you're tired and you're hungry and I don't like the food and I can't take a shower. Ja, en soms denken we van, oh, ik heb geen zin en ik vind het eten niet lekker en ik ben niet comfortabel. Ik vind helemaal niks fijn. Willen we niet gaan? And I've had all of those experiences. En ik heb al deze ervaringen So ook I know what I'm meegemaakt. talking about. Dus ik weet waar ik over spreek. Everybody can do something. Iedereen kan wat doen. Okay? Everybody has talents. Iedereen heeft een talent. There's no excuse. Er is geen excuus. Oh, I can't do anything. I'm not this, I'm not that. Oh, ik kan niks doen. Ik ben dat niet. Ik ben dit Oh, niet. poor me. Oh, arme ik. Forget it. Vergeet dat. Here are talents. Hier zijn talenten. People have time. Mensen hebben tijd. Where they really don't have a lot to do, but they have time. Ze hebben eigenlijk niks te doen, maar ze hebben gewoon tijd. Use that time and do something for God. Gebruik die tijd en doe iets nuttigs voor de Heer. Okay? Some people have musical talent. Sommigen hebben muzikale talent. That's not my talent. Dat is niet mijn talent. I can't read music. I can't play music. I can't play an instrument. I don't know anything Ik about kan music. geen noten lezen, ik kan geen muziek maken. Okay, and that's not my talent. Dat is niet mijn But it talent. might be your talent. Maar misschien is het wel die van And jou. if that's your talent, make the most beautiful music for God. En als dat jouw talent is, maak mooie muziek Get your voor de Heer. violin out. Get your guitar out or whatever you play, a flute. And Yeah. when you're standing in the train station or the airport, start playing. Maakt niet uit wat voor instrument je hebt, maar als je bijvoorbeeld staat in het vliegtuig om te Sac- wachten, sacred music. maak muziek. You might be surprised. Heilige muziek. You might be surprised. Je zult verrast zijn. People will gather around. Mensen om je heen zullen naar luisteren, naar je toe komen. And put your hat out, Zet je pet neer and you might even get some guild. en je zult misschien nog eens wel geld krijgen. Okay? Some people have cooking talent. Anderen hebben talent in het koken. Okay? How many men appreciate a good wife who can cook? Hoeveel mannen Oh yes, the hands go waarderen up. een vrouw die goed kunnen koken? The hands go up. Yes, of course. Ja, natuurlijk. Veel Well, handiger aan de man. even men can cook.
Zelfs mannen kunnen koken. I can cook. Ik kan koken. No, I'm not a 5-star chef, but I can cook. Ik ben geen 5-sterren chef, maar ik kan koken. Teaching. Leren, onderwijzen. That's my gift. Dat is mijn That's talent. my calling. That's my talent. Dat is mijn roeping, dat is mijn I'm a talent. teacher. Ik ben een leraar. Practicality. Praktisch zijn. All right. I'm going to give all you girls a hint if you're looking for a husband. Ik zal jullie een tip geven als jullie voor een man zoeken. You better find one that's practical, Je zult iemand moeten vinden die praktisch is. that knows which end of the screwdriver to use. Die weet hoe je een schroevendraaier moet gebruiken. Okay? Art. Art is a talent. Look at the art. art in here. Kunst. Well, not so much this one, but all of these paintings are by some guy that has artistic ability to draw sacred images. Ja, kunst is ook een talent. Kijk naar alle schilderijen hier zo. Iemand heeft talent om kunst te maken. Friendliness is a talent. Vriendelijkheid is ook een talent. Just smile. Alleen maar glimlachen. People ask me, all the time people ask you, oh, how are you doing? Heel vaak vragen mensen aan mij, hoe gaat het met je? You know what I tell them? Wil je weten wat ik hun vertel? I'm thankful. Ik zeg altijd, ik ben And they're dankbaar. taken back, what? En ze gaan What are achterover you thankful verbijsterd. for? En zeggen, waar ben je dankbaar voor? And then I tell them what I'm thankful for. En dan vertel ik hun. Waarvoor ik dankbaar ben. Speech is a talent. Spreken is een talent. Diet is a talent. Dieet is een talent. I'm a welder by trade. How many knew that? A welder Ik ben een lasser. by trade. Van beroep. Okay, I used to work on the United States Navy submarines. Ik heb gewerkt in de Verenigde Staten in een bedrijf. Onderzeeboot. Okay, and every day when I went to work, I took 2 liters. En altijd wanneer ik naar mijn werk ging, nam ik 2 liter. This is a liter. I took 2 liters of water to work Ik nam altijd 2 liter water mee naar werk. because to weld on a submarine, the metal has to be heated. It's a special metal. Want wanneer je in onderzee aan het lassen bent, wordt het zo warm en het is een speciale warmte om te kunnen verbranden. They put strip heaters on it. Dus, A strip heater. It's like an electric stove. It's got a coil, and it gets red hot. Only they're long, they're not round. Oké, het zijn strippen, verwarming van strippen die elektrisch verwarmd worden. And it's hot. En het is heel heet. Okay? And I'm drinking water. En ik blijf maar water drinken. And a guy comes up to me, En een fellow jongeman worker. en een collega kwam naar me toe. John, En die zei, John, what's all this water drinking about? waar gaat het al dat water drinken over? He's watching. Hij ziet mij. What is everybody else drinking? Wat drinkt de rest? Soda, Soda, coffee, koffie, okay, but not water. maar geen water. So he's watching, and other people are watching us. Dus hij observeert en anderen observeren ook. So I explained to him why I drink water. En ik heb hem uitgelegd waarom ik water drink. This led to a Bible study. En dit heeft geleid tot een bijbelstudie. That led to a conviction. En dat leidde uiteindelijk tot een bekering, tot overtuiging. And that led to a baptism. En hij heeft ze gedoopt. Okay? And that brother is still in the faith. En deze broeder is Oké. nog steeds in het geloof. It's a talent. En dat is een talent. Our dress. Ons kleden. Okay? When in America it's not very common, but occasionally you see it. In Amerika is het niet gebruikelijk, maar je ziet het wel. Ladies who have nice dresses or nice skirts and tops. Dames die mooie jurken of een mooie top hebben. And you know what I do? En weet je wat ik dan doe? I compliment them. Ik geef ze een compliment. Okay? And I tell them, look, I'm not trying to do anything here. I just want to tell you, I appreciate your dress. It looks very nice. En ik leg ze uit dat ik niks verkeerds bedoel, maar dat ik hun kleding mooi vind en dat ik dat waardeer. And they're surprised, En ze zijn verrast. you know. Our recreation.
Ons heerschappij. The word recreation, Recreatie. recreation. Recreatie. Okay? Recreation. To be revived. Om herleefd te worden. To get your battery charged up again. Dat je batterij opnieuw opgeladen wordt. We need the appropriate recreation. Wie niet. The appropriate. Oh, we hebben de juiste recreatie nodig. Not the worldly recreation. Niet de wereldse. So you know that in America they just had the World Cup. En je weet dat in Amerika hebben ze zojuist de Wereldcup gewonnen. And it was a big deal. En dat was een groot evenement. They filled the stadiums up, 70,000 people. De stadion werden helemaal gevuld met 70.000 personen. Okay, for some people that's recreation. Voor sommige mensen is dat recreatie. But actually it's a destruction. Maar eigenlijk is het een vernietiging. Because one human being Want één persoon has to take another human being moet een andere persoon nemen and put them down en de ene persoon neerhalen. and step on them. En op die persoon stappen. That's not recreation. Dat is geen recreatie. Okay. The Bible says, esteem others better than yourself. De Bijbel zegt dat je juist de anderen moet verhogen meer dan jezelf. So if the two teams that were in the World Cup march out onto the field and they face each other, Dus wanneer twee teams het veld opgaan en elkaar tegemoet komen. and the one team says, we don't have to play this game. En de een zegt, we hoeven dit spel niet te spelen. You are better than us. Jij bent beter dan ons. And they walk off. En ze lopen weg. You'd have a riot on your hands. Je zou een mes in je hand hebben. Nee, dat zou tot een tumult leiden. Oh. By baptism we receive the Holy Spirit and we are entrusted with these gifts. Wanneer we dopen ontvangen we de Heilige Geest en we zijn And toevertrouwd met talents. zijn vruchten en zijn talenten. And they're particular to our own personality, En ze zijn particulier naast onze eigen persoonlijkheid. to our background Onze achtergrond, and our education, onze onderwijs, our biblical knowledge. onze bijbelse kennis. Okay? And these gifts are not to be used selfishly, En deze giften zijn niet gegeven om zelfzuchtig mee te zijn of voor jezelf but aan for te houden, ministry. maar voor het ministry. All right, so we have speakers here at the camp meeting, We hebben hier sprekers tijdens de campmeeting. and every one of us speakers has a different way of presenting the truth. En alle hebben een verschillende manier om de tegenwoordige waarheid te vertellen. I'm not Brother Maurice Berry, Ik ben geen broeder Maurice Berry. and he's not Brother John Davis. En okay? andersom is hij ook. We're Hij is all mij different. niet. We zijn alle anders. But by God's grace, he can get his message out through all of us. Maar door Gods genade kan hij zijn boodschap brengen voor ons. We are to share what we have heard and what we have seen. Turn me to 1 John. We moeten delen wat we hebben gehoord en wat we hebben gezien. We gaan naar Johannes. Chapter 1. 1 Johannes Yeah, chapter 1. 1. Verses 1 through 3. 1 Johannes hoofdstuk 1 vers 3. 1, 2 en 3. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled of the word of life. Wat er was vanaf het begin, wat wij gehoord hebben, wat wij gezien hebben met onze ogen, wat wij aanschouwd hebben en onze handen getast hebben van het woord des leven. For the life was manifested, and we have seen it and bear witness and show unto you that eternal life, which was with the Father and was manifested unto us. Want het leven is geopenbaard en wij hebben het gezien en wij getuigen en verkondigen u het eeuwige leven dat bij de Vader was en aan ons is geopenbaard. That which we have seen and heard declare we unto you, that ye also may have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and with his Son, Jesus Christ. Want wij gezien en gehoord hebben, verkondigen wij u, opdat ook u gemeenschap met ons hebt en deze gemeenschap van ons is
En ook met de Vader en met zijn Zoon, Jezus Christus. What you have seen, Wat je hebt gezien, what you have heard, wat je hebt gehoord, what you have touched, wat je hebt aangeraakt, share it with others. deel het met anderen. Okay? I could tell you my conversion story. You would be amazed. Everybody's conversion story is an amazing tale. Ik kan mijn verhaal, mijn getuigenis vertellen over hoe ik tot inkeer ben gekomen. I don't bekering ben tell it gekomen. much, Ik vertel het niet vaak, but certain times I do tell it Maar to er certain zijn people. maar er zijn momenten dat ik het wel deel met Because sommige mensen. I want them to know Want ik wil graag dat zij that weten what God did for me, wat God voor mij heeft He gedaan, can do for anyone. dat Hij voor ieder ook kan doen. And let me tell you, En laat mij u vertellen, I was in the bottom of the barrel. ik was diep in de grond, in I een was put. the rottenest apple in the bottom of the barrel. Ik was de rotste appel in een put, in een bad. And the Lord took that rotten apple and did something with it. En de Heer heeft deze rottende appel gepakt en er wat mee gedaan. I didn't know the Lord, Ik kende de Heer niet, but He knew me. maar Hij kende mij wel. He told the angel, Angel, keep your hand over him. En Hij vertelde de engel, houd uw handen over hem. He has a divine appointment. Hij heeft een goddelijke afspraak. In August of 2026 at Het Kervel. In augustus 26. Ik heb een afspraak, This had ik year. een afspraak bij Kervel dit jaar. Yeah. He has a divine appointment. Keep him safe. Hij heeft een goddelijke afspraak. Hou hem veilig, hou hem in leven. Okay? And here I am, En hier sta ik, by God's grace. door Gods genade. Did God know about this day? Wist de Heer van deze 60 dag, years ago when I didn't know him, 60 jaar geleden toen ik hem nog niet kende. but he knew me. Maar hij kende mij wel. Oh yes. Oh ja, zeker. God will finish his work and cut it short in righteousness. De Heer zal zijn werk volmaken. En de gerechtigheid. En het afsnijden in That's gerechtigheid. Romans 9:28. Dat staat in Romeinen 9:29. God is not dependent upon push-button technology. De Heer is niet afhankelijk van elektronica. Computers or Computers. internet or video. He's not dependent on any of that stuff. Computers, video's. Hij is niet afhankelijk van een van die dingen. He can take any individual, he can empower us with his Holy Spirit. Hij kan ieder individueel nemen en ons En- die bekrachtigen met zijn Heilige Geest. He can move us from point A to point B just like that. Hij kan ons verplaatsen van de ene plaats naar de andere plaats. Zo doet hij dat. Do you believe that? Gelooft u dat? You have a biblical example of that? Heeft u een Bijbelse voorbeeld daarvan? Philip. Ja. He was in Gaza. Philips. Hij was in Gaza. He witnessed to the Ethiopian. Hij heeft getuigd aan de mensen van Ethiopië. He accepted Christ and was baptized. Hij heeft de Heer geaccepteerd en hij is gedood. And then in the blink of an eye, En dan in een ogenblik Philip is gone. was hij weg. And 20 miles away, he pops up in Azotus. En 20 kilometer verder was hij in Esopias. 40 kilometer verder. Yeah, 30. Yeah. 30. Instantly. Just instantly. Dus zo was hij dat. So it doesn't matter if we can't buy or sell and we can't get it on an airplane or whatever. It doesn't matter. Dus het maakt niet uit of we niet kunnen kopen of dat we niet een vliegtuig kunnen instappen. If I'm in California Als ik in Californië and ben God wants me here in the Netherlands, en de Heer wil mij hier hebben in Nederland. the angel will say, John, go pack your bag. De engel zal zeggen, pak maar in. And 1 minute I'm standing in my bedroom with my packed bag. En in een minuut sta ik met mijn koffers in And the mijn next minute slaapkamer. I'm standing on the steps at Kerbal En de volgende minuut sta ik hier zo bij de voorgang van Kervel. with an added benefit. No jet lag. Met geen jetlag. En een betere gestaan. God will finish his work. De Heer zal zijn werk Listen voltooien. to this. Let me tell you Laat me u vertellen that the Lord will work in the last work
Dat de Heer zal werken in het laatste werk. in a manner very much out of the common order of things. En in verschillende, op buitengewone manier. And in a way that will be contrary to any human planning. En ook op een manier dat tegengesteld is in alle menselijke planning. That's from Testimonies of Gospel Ministers, page 300. Dat is van testimony, getuigenissen aan predikanten. He will raise up from among the common people Hij zal opstaan tussen de gewone mensen, men and women to do his work. man en vrouw, om zijn werk te doen. Even as of old, Ook zijn ze oud. he called fishermen to be his disciples. Hij heeft vissers geroepen om zijn getuigen te zijn. There will soon be an awakening Er zal spoedig een opwekking zijn that will surprise many. dat velen zullen verrassen. That's from Manuscript Releases. Oh, it's in Last Day Events, page 204. Oké, einde komt. Jezus komt. Oké. See, God is not bound by men's rules or men's technology or any of that stuff. Dus God is niet weer te houden door technologie of menselijke kracht. He can go around it, Hij kan er omheen, he can go under it, hij kan er onderdoor, he can go over it, hij kan er overheen, he can go through it. hij kan er tussendoor. And he's going to finish the work. En hij zal het werk And it's going to volbracht. surprise us what he's going to do. En we zullen alle verrast zijn met hetgeen wat hij zal doen. We have to be working and witnessing. We moeten werken en getuigen. And one of the lessons we really need to learn, just like the disciples needed to learn, En een leer wat wij moeten leren, net als de discipelen, is that we are only servants. dat wij alleen maar dienaars zijn. Okay? Do you remember the communion? Je kunt u herinneren de gemeenschap. Oh, het avondmaal. They're all sitting at the table, Ze zitten allemaal aan een tafel. and everybody's waiting for somebody else to do something. En ze wachten dat iemand wat doet. And Jesus says nobody wants to be servant, En Jezus zegt, niemand wil gediend worden. Oh, Jezus zei, niemand wil dienaar zijn. Hij zag dat. Hij ziet dat, ja. so Jesus becomes servant. Dus Jezus werd hun dienaar. Washing dirty feet. En hij waste hun voeten. Hij waste hun vieze voeten. And the disciples are shocked. En de discipelen waren verbijsterd. Peter, no, you can't wash my feet. En ze zeiden, nee, je kan niet mijn voeten wassen. Peter zei dat. This was a lesson Dit was een les that stuck in their mind. wat in hun gedachten is gebleven. You want to be Christian? Wil je een christen zijn? You have to be servant. Dan moet je een dienaar zijn. And people don't want to be servant. En dat willen vele mensen They niet. want to be boss, Ze willen baas zijn. telling others what to do. Ze willen graag de leiding hebben en zeggen wat de ander moet doen. We have to learn this lesson of being a servant. We moeten deze les leren om dienaars te zijn. Why does God not use the angels to do the work? Waarom heeft de Heer de engelen niet gebruikt om het werk te doen? Well, it's because he wants us, who are fallen human beings, Nou, omdat hij wil dat wij gevallen mensen, to help other fallen human beings, dat wij andere mensen helpen die ook gevallen zijn. to witness to them Dat wij getuigen what God has done for us. wat de Heer voor ons heeft gedaan. This helps develop our character, Dit helpt om ons karakter te vormen. to love and serve the unlovable, Om de andere lief te hebben, te dienen die niet geliefd is. to love and serve your enemies. Om lief te hebben aan je vijanden. That's very character developing. En dat is een karaktervorming. Of karakterontwikkeling. John the Baptist said in John 3:30, Johannes de Doper zei in Johannes 3:30. he must increase, and I must what?
decrease. Hij moet meer worden, maar ik minder. Self has to be annihilated. De eigen ik moet aan de kant gezet worden. Self is not going to heaven. Het eigen ik zal niet de hemel intreden. Only a Christ-like character is going to heaven. Alleen een christelijke karakter zal de hemel ingaan. And the call is not to others. En de roeping is niet voor de anderen. Acts 9:6. In Handeling 6:9. Lord, what wilt thou have me to do? Heer, wat wilt u dat ik doe? Don't be looking around worrying about what others are doing. Kijk niet om je heen en zorgen maken wat een ander doet. God has his plan for them, De Heer heeft zijn plan voor hun. and it's different than his plan for you. En dat kan verschillend zijn dan de plan voor jou. It's just the only question is, what do you want me to do? De enige vraag moet zijn, wat wilt u dat ik doe? A distinct work is assigned to everybody. Hij heeft voor ieder persoon wat anders. A few statements. Nog een aantal citaten. God requires everyone to be a worker in his vineyard. God wil dat ieder persoon een werker is in zijn wijngaard. You are to take up the work that has been placed in your charge and do it faithfully. Je moet het werk nemen dat aan jou is verantwoord en dat trouw doen. And sometimes the Lord starts us out very low, En soms begint de Heer heel klein, very menially, heel klein, heel minimaal, okay, to test us. om ons te testen. He who is faithful in least Doet hij dat trouw? Hij die trouw is in weinig. okay, is faithful in much. Oké, oh ja, is trouw in veel. All right, so if your job is to clean toilets, Als jouw werk is dat je toiletten moet nobody schoonmaken, wants to clean toilets, niemand wil dat doen. but somebody cleans toilets. I clean toilets at home. Maar ja, iemand moet het doen. Oké. Ik doe het ook thuis. And if your job is to clean toilets, then do it better than anybody else in the world. Als jouw taak is om toiletten te reinigen, doe het beter dan iemand ooit in de wereld. God will test you. Want de Heer zal je testen. And he says, okay, he's a good toilet cleaner. I'm going to move him up now. Hij zal zeggen, oké, hij heeft het goed gedaan. Ik zal hem een hogere stap brengen. Ja, promoveren. God expects personal service from everyone to whom he has entrusted a knowledge of the truth for this time. De Heer verwacht van ons dat we een persoonlijke dienstwerk hebben. He has entrusted a knowledge of the truth for this time. En dat we de waarheid voor deze tijd ook kunnen delen. Not all can go Niet iedereen kan gaan as missionaries to foreign lands, als zendelingen om het werk te doen. but all can be missionaries in their families and neighborhoods. Maar alle kunnen wel zendelingen zijn in hun eigen familie of bij hun buren. Of omgeving. So we live in the country. Dus we leven in een land. I have 12 acres. Ik heb 12 bekers. 12. It's about 20 hectares. 12 hectare. The acres are bigger. I think, is it? 20. Like this is like 5 acres. This compound. I have 12, whatever. Okay. In Ja. English, it's 12 acres. Okay. Ja, It's more than I can take care of. dus hij heeft een hele grote grond. Okay. But the front part of it, Maar de voorkant daarvan, we take care of it. daar zorgen wij voor. And a number of our neighbors have commented on that fact. En velen hebben daar een commentaar op. They don't see the weeds growing and branches broken, falling all over the place. Ze And zien dat het gras groeit en dat er heel veel dingen they've actually werken. told us, wow, your place really looks nice. You take good care of it. En ze hebben tegen ons gezegd, nou jullie plaats ziet er heel mooi uit, jullie zorgen er goed voor. That's a witness. Dat is een getuigenis. That's a seed sown. Dat is een zaad die geoogst is, geplant is. And we talk to them as we feel and have opportunity if they're open to truth. En wij
praten tot hun wanneer we de mogelijkheid hebben en spreken over de waarheid. You can't go up to them and start beating them on the head with your Bible and the spirit of prophecy. We kunnen natuurlijk niet naar hun toe gaan en hun slaan met je Bijbel en met de geest van profetie. In Spanish, it's called suavecito, In het Spaans zeg je suavecito, langzaam, gentle, zachtjes. soft touch. Je moet het lief doen. Where there is no active labor for others, love wanes and faith grows dim. Als er geen trouwe dienaars zijn voor de ander, dan zal de liefde afnemen. En je geloof zal ook verzwakken. Desire of Ages 8:25. Wens der eeuwen. Do you want to save your children? Wil je je kinderen redden? Put them to work for the Lord. Laat ze werken voor de Heer. And lead out. En leid ze. Daughter, son, let's go to the park Neem ze mee en zeg, kom, we gaan naar het park. and let's hand out literature. En laten we folders verspreiden. I do that. Ik doe dat. And we do it to everybody that comes to our house who's a workman. If I need a tree cutter or a plumber or whatever, they all get a great controversy. En ik doe het ook met mensen die bij ons komen werken. Maakt niet uit wat voor ze komen doen, een loodgieter. Ik geef ze altijd een grote conflict. So my friends, John and his wife brought me here to Kerbal. We stopped to get petrol. Dus mijn vriend Noelle en Jon hebben mij hier gebracht. En we zijn bij een benzinestation gestopt. And they're handing out literature. En zij waren bezig met folderen. Okay. Just walking up to strangers. Hi, I think give you something. Ze liepen naar vreemde mensen toe en zeiden, hi, ik heb hier een folder. Okay, I'm going to tell you a secret Ik zal je een geheim vertellen about handing out great controversies. van het uitdelen over het grote strijd. Or any other literature, you probably can adapt this principle. En misschien kun je deze principe ook aannemen bij andere literatuur. So let me tell you the story behind this. Dus ik zal je het verhaal hierachter vertellen. So I was in Germany. Ik was in Germany, Duitsland. Yeah, and we were on the Autobahn. And we came to a place where we could stop and have our sack lunch. Ja, en we waren onderweg. We konden ergens stoppen om ons lunch te nemen. Okay. And a car pulled up next to us. En een auto die parkeerde naast ons. And 4 young men jumped out En 4 jonge mannen stapten uit. at the rest stop. Ja. At the rest stop, yeah. Ja, bij de parkeerplaats. So I just walked up to him and started speaking in English. En ik liep naar hen toe en ik begon in het Engels te spreken. Because all the young people in Germany speak English. Want de meeste jonge mensen in Duitsland kunnen Engels spreken. I said, hi, how you doing, fellas? En ik zei, hey, hoe gaat het met jullie? Okay, and they knew I wasn't German right away. En ze wisten gelijk dat ik niet Duits was. Oh, where are you from? I said, I live in California. Oh, California, we love California. You know. En ze vroegen, waar kom jij vandaan? Ik zei, ik woon in Californië. Nou, dat gingen ze prijzen. And they said, oh, what are you doing here in Europe? I said, well, I'm here and I'm doing some preaching and teaching. En ze vroegen, wat doe jij hier in Nederland? Toen zei hij van, ja, ik ben hier in Duitsland, ik ben hier om te onderwijzen en om te spreken. And I'd like to give you a book. En ik zou graag jullie een boek willen geven. Okay. Oh, what's this book about? En toen vroegen ze, waar gaat deze boek over? Well, I said, this book is about the history of the Christian church. En ik vertelde dat het een boek is From the dat fall of over... Jerusalem to the Dark Ages, the Reformation. Dat het over de geschiedenis gaat, over de revolutie, Right up to the reformatie, right up to the end of time and last day events. over de eindtijd en de laatste gebeurtenissen. We're not interested in that. Toen zeiden ze, nou, daar ben ik niet in geïnteresseerd. And they were going to walk away. En ze wilden weglopen. And I thought, Lord, En ik dacht, Heer, I need help here. I get it. This is not good. Something's got to happen. En ik zei, Heer, dit is niet goed, ik heb uw hulp nodig. Er And moet wat gebeuren. the Lord impressed me. En de Heer heeft me geïnspireerd. Prophesy. Profiteer. So I said, brothers, let me ask you a question before you leave. En ik zei, broeders, laat me jullie wat vragen. If Germany passed a law Als Duitsland de wet overtreedt, een wet uitvaardigt, that you had to go to church on the Sunday, dat je op zondag naar de kerk moet gaan, would that be a good law or a bad law? zal dat een
goede of een slechte wet zijn. And they all said, oh, that would be a bad law. En ze zeiden allemaal dat zal een slechte wet zijn. I said, you're right. Ik zei, dat That klopt. is a very bad law. Dat is een hele slechte wet. Now I'm going to tell you something. En ik zal je wat vertellen. That's going to happen in America first. Dat zal in Amerika gebeuren. Het zal in Amerika als eerst gebeuren. And then it's going to go to every country in the world, and it's going to come to Germany. En dan zal het in elke land gaan en maar het komt ook in Duitsland. Please take this book. Alsjeblieft, neem deze boek. If you don't want to read it now, that's fine. Als je het nu niet wil lezen, dat is goed. Don't throw it away. Keep it. Gooi het niet weg, bewaar het. And when you see that come to pass in Germany, En wanneer je ziet dat dit gaat gebeuren in then Duitsland, take this book off your shelf and read it. neem deze boek en lees het. And your eyes will be opened. En je ogen zullen geopend worden. They all took the book. Toen namen ze alle de boeken. This is a way to get around their rejection of truth. Dit is een manier om te vermijden dat ze het niet willen nemen, maar als je toch wel op deze manier voor elkaar kan krijgen dat ze het aannemen. Ja, mooi. What does it say? You must prophesy again. Wat staat er? Je moet profiteren. Okay? Those who would be overcomers must be drawn out of themselves. Those who would be overcomers must be drawn out of themselves. Zij die overwinnaars willen zijn, moeten uit zichzelf komen. And the only thing that will accomplish this great work is to become intensely interested in the salvation of others. En het enige wat dit werk zal voltooien is als je geïnteresseerd bent in het dienen van anderen. How's our time? Oh, 6 minutes. Oh, good. Nog 6 minuten hebben. Okay. Now, this statement is very important. Deze citaat is heel belangrijk. Desire of Ages, page 624. Wens der eeuwen. The law of self-sacrifice De wet van zelfopoffering is the law of self-preservation. is de wet van dat je jezelf behoudt. The law of self-serving De wet van zelf dienen is the law of self-destruction. is ook de wet van je eigen vernietigen. That's a real important principle. Dat is een heel belangrijk principe. Self-sacrifice is self-preservation. Self-serving is self-destruction. Het dienen van jezelf is zelfvernietiging. Ja. You did very well. Thank you, sister. All I can say is welcome to the club. It happens to all of us. Het gebeurt ons allemaal en het is goed dat we elkaar afwisselen, want anders was mijn stem al weg. Let me just repeat what you were just reading. This one. Ja, dus in de Wens der eeuwen, bladzijde 624, is de wet van zelfopoffering is de wet van zelfbehoud. En de wet van jezelf dienen is de wet van zelfdestructie of jezelfvernietiging. So do you want to be preserved or destructed? Dus wat wil je, behoud of jezelf vernietigen? I prefer to be preserved. How about you? Ik wil graag behouden blijven. Okay. Hoe is het met u? So that means self Dus het eigen ik has to get on the cross moet aan het kruis and die. en sterven. Take up your cross daily Neem dagelijks uw kruis op and follow me. en volg mij. Jesus died daily. Jezus stierf dagelijks. Well, those who receive the latter rain Diegenen die de late regen ontvangen, will be working and witnessing zullen werken en getuigen people for God.
mensen winnen voor Christus. And I this text in Haggai, Een tekst in Haggai, chapter 2, hoofdstuk 2, verse 4. vers 4. So I want you to read this if you have your Bibles. Als u uw Bijbel erbij All heeft, right, laten so we het samen it's lezen. hard to find. It's Hosea, Joel, Amos, okay, and it's Jonah, Micah, Zephaniah, Haggai. Dus het is voor Zacharia. Misschien is het dan makkelijker te vinden voor een aantal. Okay, Zacharia, Maleachi, dus yeah. daarvoor. Chapter 2, verse 4. Hoofdstuk 2, vers 4. Yet now be strong, O Zerubbabel, saith the Lord. Vers 5 in het Nederlands. Nu dan, wees sterk, Zerubabel, spreekt de Heere. And be strong, O Joshua, son of Josedek, Wees sterk, Jozua, zoon van Jozadak, the high priest. hoge priester. And be strong, all ye people of the land, En wees sterk, heel de bevolking van het land. saith the Lord, and work. Spreekt de Heere, werk door. For I am with you, saith the Lord. Want ik ben Of met hosts. u, spreekt de Heere van de legermachten. Here's a promise. Hier is een belofte. You can put your finger on it Je kunt je vinger erop and leggen say, Lord, I claim this promise today. en zeggen, Heer, ik maak aanspraak op deze belofte. You've told me to be strong, U heeft me gezegd, wees sterk. and you've told me to work, U heeft me gezegd, werk door. and greater than all that, you told me you will be with me. En groter dan dat, u heeft mij beloofd bij mij te zijn. Okay? So there's no excuse. Er is geen excuus. Everybody can do something. Iedereen kan iets doen. And find out where your niche is. En vind uit waar uw talent ligt. If it's preaching, preach. Als het spreken is, doe dat. If it's just smiling and being pleasant, do that. Als het vriendelijkheid en een glimlach is, doe dat. If it's to help your neighbor, Als het is om je naaste te then do helpen, that. doe dat. Whatever is at hand, do it. Wat voor de hand ligt, doe dat. All right, for the last few minutes, I want to talk about temperance. In de laatste minuten die we hebben, wil ik spreken over matigheid. All right? You know these texts. U kent deze teksten. 1 Corinthians 9:25. 1 Korinthe 9, vers 25. Every man that striveth for the mastery is temperate in all things. En iedereen die aan een wedstrijd deelneemt, hier staat beheerst zich in alles, in het Engels staat is matig in alles. In 1 Corinthians 6:19. 1 Korinthe 6, vers 19. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which you have of God, and you are not your own? Of weet u niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest, die in u is en die u van God hebt ontvangen, en dat u niet van uzelf bent? 3 John 1, verse 2. 3 Johannes 1, vers 2. Beloved, I wish above all things that ye may be in health and prosper, even as your soul prospers. Geliefde, ik wens dat het u in alles goed gaat en dat u gezond bent, zoals het uw ziel goed gaat. God is interested in mind, body, and spirit. God is geïnteresseerd zowel in onze gezondheid als ook in onze ziel. John 10:10. Johannes 10, vers 10. And the latter part of the verse says, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Daar zegt Jezus, ik ben gekomen opdat zij leven hebben en overvloed hebben. The counsel God has given us about simple remedies and That- healthful living De raad die God gegeven heeft over gezond leven en de natuurlijke middelen die we mogen toepassen, is one of the greatest gifts He's given to the remnant church. is een van de grootste gaven die Hij aan het overblijfsel heeft gegeven. And it is our privilege to receive this instruction Het is ons voorrecht om deze instructie aan te nemen, and apply it to our life. om het toe te passen in ons leven. I want to tell you another story. Ik wil u nog een verhaal vertellen.
I have 2 brothers and 2 sisters. Ik heb 2 broers en 2 zussen. I'm the oldest. Ik ben de oudste. Nobody in my family is a Christian but me. Niemand anders in mijn familie is christen. And I've shared with all my brothers and sisters. Ik heb met al mijn broers en zussen gedeeld. And they're kind of like this. En ze wijzen het nog af. I even have my youngest brothers right now dying from cancer. En mijn jongste broer sterft op het moment aan kanker. Well, I've been an Adventist for 50 years. Ik ben al een Adventist voor 50 jaar. I was baptized in 1976 In 1976 ben ik gedoopt. in July. In juli. I don't remember the day. Ik kan het... You don't. I remember the events of the day, but I don't remember the date. Ik ben de datum kwijt. Zo lang al. So I began sharing with my family back then. Toen al begon ik met mijn familie te delen. And an interesting thing happened. En iets interessants gebeurde. So I was in the world, Ik was in de wereld. eating, drinking, smoking, you Ik name at, it. dronk, rookte, noem maar op. And my parents didn't like it. En mijn ouders waren er niet blij mee. Okay. Then I became a Christian. Toen werd ik een christen. Now I'm not smoking, I'm No. not drinking, I'm not doing drugs. Nou rook ik niet meer, gebruik geen alcohol, geen drugs meer. And they didn't like that either. En daar waren ze ook niet blij. I was cursed if I did and cursed if I didn't. Ik werd bijna vervloekt erom. Well, eventually they got used to it. Uiteindelijk zijn ze er wel aan gewend. And they sure did like my wife's gluten when we came to family gatherings for Christmas and Thanksgiving. They ate it right up, let me tell you. They didn't like it? They did like it. They did like it. Yeah, Okay. her gluten is, it's addicting. Dus hij had iets van gluten meegebracht voor het eind van het jaar en dat vonden ze wel heel lekker. So my sister knew that I had been into, I went into self-supporting work in 1978 and stayed until 1982. Van 1987 tot 92 was ik in onafhankelijk werk. And I got some training at Uchee Pines. Ik heb wat training genoten toen in Uchee Pines. Okay. So then Amerika. when I left and came back to Toen California, ik terugkwam naar Californië, my sister knew that I was into healthful living, I was a vegetarian and all that stuff. wist mijn zus dat ik intussen vegetariër was, dat ik aan gezond leven deed. So she came to me Ze kwam bij mij, and she said, John, ze zei, John, I've got a case of athlete's foot. ik heb atleetvoeten. Ik weet niet of ik het helemaal goed vertaal, maar in ieder geval een It's a fungus. klacht. Het is een schimmel Yeah, it gets in your feet and in your toes and nails. And die in je nagels en in je voeten gaat zitten. it's very uncomfortable. En dat is heel erg oncomfortabel. And I've tried everything. En ik probeerde alles. All the lotions, notions, and potions the doctors could recommend, and nothing's getting rid of it. Ja, ik heb alle crèmes en dingen die je kan smeren erop gedaan en het helpt helemaal niet. Can you help me? Kun je mij helpen? I said, well, I can suggest something if you're willing to do it. Ik zeg nou, ik kan je wel iets aanraden als je gewillig bent om het te doen. I'll do anything. Ik doe wat je zegt. Okay. I said, okay, here's what you do. Oké, doe dit dan. Okay, twice a day. 2 keer per dag. Get you a bucket that your feet will fit in. Neem een emmer waar je voeten in passen. Okay. Tel, Put hot water in it, heet water erin. as hot as you can stand it, Zo warm als je kunt verdragen. and then put garlic in it. En knoflook erin. Garlic powder, Knoflookpoeder. or you can crush garlic Of ook vers kun je erin doen. and soak your feet twice a day for about 5 or 10 minutes. En dan doe je je voeten 2 keer per dag 5 tot 10 minuten erin. She called me a few days later. Een paar dagen later belde ze me. John, John, I can't believe it. ik kan het niet geloven. It's going away. Het gaat weg. A simple remedy. Zoiets simpels. Because garlic Omdat knoflook has a very potent antifungal property to it. ja, een eigenschap heeft die heel erg sterk werkt tegen schimmels. And it works. Het werkt. It's simple. Het is simpel.
And that planted a seed in her heart. En dat plantte een zaadje in haar hart. Okay? And anytime she has a question, En altijd als ze een vraag heeft, she comes to Brother John. komt ze naar haar broer John. Okay, so I'm working on her Ik werk met haar softly. zachtjes, zachtjes. Niet hard, Suavecito. zachtjes. Okay? We have to be a temperate people. We have to understand God's principles. We have to share them with We others. moeten matig zijn zelf en deze principes met anderen delen. The world today is in abject darkness about healthful living. Want de wereld is in duisternis als het gaat over gezond leven. In California, they have a very large dairy industry. In Californië hebben ze een hele zuivelindustrie. And they had this very expensive advertising campaign they did. En ze hebben een campagne wat ook behoorlijk veel geld kostte. Good milk comes from happy cows. Goede melk komt van gezonde koeien. And happy cows come from En blije California. koeien komen van Californië. Okay? And everybody needs milk. En iedereen heeft melk nodig. This was a advertising campaign and they pounded on this for years. Dat was een advertentiecampagne en ze stoomden het erin, zou ik maar All zeggen. right? Everybody needs milk. So what are they implying? Iedereen heeft melk nodig. Wat zeggen ze hiermee? They're implying that you need the calcium that comes in milk, right? Je hebt de calcium van melk nodig, dat willen ze ermee zeggen. All right. This is a falsehood. Maar dat klopt niet inhoudelijk. There's no such thing as an essential food. Er is niet zoiets als een essentieel voedingsmiddel. There are only essential nutrients. Er zijn essentiële voedings... Ja, wat zeg je? Ja, ingrediënten, ja. Yeah, and you can get the nutrients from a wide variety of sources. En deze componenten kunnen uit heel veel bronnen komen. So green leafy vegetables, for example, Dus groene bladgroenten bijvoorbeeld have more calcium than cow's milk. hebben meer calcium dan koemelk. Okay, so everybody doesn't need milk, Dus niet iedereen heeft melk nodig. but everybody needs calcium. Maar wel iedereen heeft calcium But you nodig. can get that from a variety of foods. Maar dat kun je uit heel veel dingen halen. And today, modern medicine is not treating symptoms. Not treating illness. They're only treating symptoms. Ja, en de moderne manier van behandeling is dat ze symptomen behandelen, maar niet de oorzaken. I don't even know if modern medicine really knows what are the values that people have in their blood. What's high, what's low, and what's necessary. Ik vraag me zelfs af of ze precies weten van in welke concentraties wat moet voorkomen in ons lichaam, wat hoog en laag is en of ze dat eigenlijk wel juist begrijpen. If you have a little bit of high blood pressure Als je een beetje hoge bloeddruk hebt and you go to the doctor, en je gaat naar de dokter, he's going to start prescribing a drug for you. dan begint hij al direct een medicijn voor te schrijven. It's going to cost you money. Het kost geld. I can prescribe for you as well. Ik kan u ook iets voorschrijven. And I'm not a doctor, Ik ben geen arts. so I might get in trouble for practicing medicine. Dus dan kan ik in de problemen raken. You want to get your blood pressure down? Te weten wat u kan doen om uw bloeddruk naar beneden te krijgen. It's very simple. Het is heel makkelijk. Change your diet Je verandert je dieet and get out and walk. en je gaat wandelen buiten. I've had experience in several sanitariums. Ik heb ervaringen opgedaan in verschillende sanatoriums. We get high blood pressure patients. Als er patiënten waren met hoge bloeddruk, They're on a plant-based diet, gaan ze op een plantaardig dieet. and we get them out walking, En ze moeten meer wandelen. and their blood pressure drops like a rock. En dan gaat de bloeddruk enorm omlaag. They don't need any medication. Ze hebben geen medicatie nodig. These are the secrets that we have that the world needs. Het zijn de geheimen die wij hebben die de wereld nodig heeft.
Revelation 18, there are two texts, 18:23 and 9:21. It says the whole world is deceived by their sorceries. In Openbaring 18, vers 18:23. Hoofdstuk 18, vers 23. Daar staat, door uw tovenarij immers werden alle naties misleid. And 9:21 says the same thing. 19. 9. Oh, en 9, vers 21, die zegt hetzelfde. For by their sorceries were all nations deceived. Ja, ze zijn misleid door hun tovenarij. The word in Greek means enchantment with drugs. En dit woord in het origineel betekent dat ze in beslag genomen zijn door de drugs. Yeah, we don't get to the root of the problem, we just treat the symptoms in modern medicine. Als we niet meer onder de oppervlakte gaan, dan gaan we niet meer behandelen dan alleen de symptomen. So the health reform and temperance is designed to give us a clear mind. De gezondheidsreformatie is bedoeld om ons dat we helder kunnen denken, So we can hear zodat wij kunnen horen the still small voice of the Holy Spirit. die kleine stem, die zachte stem van de Heilige Geest. The still small voice of the Holy Spirit. En die kleine stem van de Heilige Geest. In warfare, In een strijd. are we in a warfare? Zijn wij in een strijd verwikkeld? Oh yes, Zeker wel. The plan in warfare is for the enemy to break the communication link between headquarters and the field. Ja, en wat de vijand altijd probeert is om de communicatie te verstoren tussen de hoofdkwartieren en degenen die op het veld zijn. Where is our headquarters? Waar zijn onze hoofdkwartieren? Heaven. In de hemel niet. Where is the field? En waar is het veld? The earth. Dat zijn wij, de aarde. And Satan is always trying to break the communication between heaven and earth. En Satan probeert altijd die communicatie tussen hemel en aarde te verbreken. And if he can get us to be intemperate, eat the wrong things too And- much at the wrong time, our minds become confused. Ja, en als hij ons ertoe kan brengen om de verkeerde dingen te eten of onmatig te eten, dan is dit het resultaat. The battle is for our mind. Want de strijd gaat om ons brein. We are to be temperate in all things. We moeten matig zijn in alle dingen. Not just in eating, Niet alleen in het eten, also working. ook werken. We have to know when it's time to lay the hammer down. We moeten weten wanneer het tijd is om de hamer neer te leggen. I can tell you another story. En go in bed. You want to hear another story? Zal ik nog een verhaal vertellen? Or are you tired of stories? Of zijn jullie moe van de verhalen? All right, this will be my last one, I think. Mijn laatste verhaal. So when I was at Heartland Institute, I was the director of the publishing house. Toen ik in Hartland was, toen was ik de directeur van het uitgeverswerk. Okay? And when I took over, Toen ik het overnam, I made some changes in the way we were doing things. heb ik een aantal veranderingen gemaakt in de manier zoals we werkten. So I told my staff, Ik zei tegen mijn staf, quitting time op tijd stoppen, is at 5 o'clock. 5 uur. At 5 o'clock, Om 5 uur, lay the hammer down dan leg je de hamer neer and go home en ga je naar huis. and be with your family. En ga je bij je familie. Oh, wow. That created a real backlash. Zo, daar reageerden ze behoorlijk heftig op. Wow, Brother Davis, down at Heartland Publications, they're not working. En ze werden boos op de directeur en zeiden, ja, die mensen werken niet, wat is dit nou? And everybody else in their departments was working to 7 and 8 and En anderen die werkten daar tot 7 of 8 uur. see, I learned the lesson in the first 4 years I was in self-supporting work. Weet je, ik heb mijn lessen geleerd in de eerste 4 jaar toen ik in het onafhankelijke werk terecht kwam. I learned the lesson of the donkey. De les van de ezel. Okay? The lesson of the donkey is this. De les van de ezel is dit. You keep putting weight and load on the donkey's back,
als je steeds meer lasten op de ezel zijn rug legt, the donkey says, I've had enough. dan zegt de ezel, en nu is het I voldoende. can't carry this. Ik kan dit niet meer dragen. And the donkey sits down. En de ezel gaat zitten. And he won't get up En hij gaat niet meer until opstaan. you take some of it off. Totdat je een deel van de last eraf haalt. In that first tour of self-supporting work, I was at one institution, I was working almost 80 hours a week. In de eerste periode werkte ik bijna 80 uren in de week. Now, I was a young man at that time, En ik was toen een jonge man. but it was still wearing on me. Maar het was veel te zwaar. So they had a board meeting, Ze hadden een bestuursvergadering. and I was at the board meeting, and we told all the bigwigs at the board meeting, look, we need some workers, some help. Please send us some help. En wij zeiden tegen de leiders, dit kunnen we niet volhouden. Stuur ons alstublieft meer werkers om te helpen, meer helpers. And one of the bigwigs, one of the big bosses of that whole organization of self-supporting work, En een van die grote bazen in dat self-supporting werk, die zei, the brother looked at me hij keek naar me, and he said, hij zei, Brother Davis, broeder Davis, you just need to work harder. u moet gewoon harder werken. What do you mean, work harder? Wat bedoel je harder werken? This donkey said, I've had enough. En de ezel zei, ik heb er genoeg van. We closed that institution. En we hebben het instituut gesloten. They would not send us any help. Ze wilden ons geen hulp sturen. God doesn't call us to wear ourselves out in the work. God vraagt ons niet om onszelf stuk te maken in het werk. That's what Brother James White did. Dit is wat James White wel gedaan It heeft. put him in an early grave. Het heeft hem te vroeg in zijn graf gebracht. Okay? Be temperate Wees matig in your diet, in je dieet, in your exercise, in je beweging, in your marital relationship. ook in je huwelijksrelatie Okay? In your work, en in je werk. be temperate. Wees matig. So you can have a sound mind and a sound body. Zodat je een helder verstand in een gezond lichaam kan hebben. So you can hear that still small voice. Zodat je die kleine, zachte stem kan horen. Well, I think we'll stop there. To receive the latter rain, brothers and sisters, Om de late regen te ontvangen, broeders en zusters, we have to be a working, moeten we een witnessing, werkend, and getuigend temperate people. en matig volk zijn. Okay? They are essentials. Dat zijn essentiële dingen. Let us be balanced, Laat ons gebalanceerd zijn not unbalanced. en niet uit balans. May God bless us to this end, Mogen God ons daartoe zegenen. that we can be ready. Dat we voorbereid mogen zijn. God says work in Haggai 2:4, and I'm going to be with you. God zegt, ga door, werk en ik zal met u zijn. You know, I come here, I have to pray, Ik kom hier, ik moet bidden to speak. om te spreken. Lord, Heer, I am not sufficient for these things, ik ben niet voldoende voor deze dingen. even though I've been doing it a long time. Ook al doe ik het een lange tijd. I learned I have to pray about everything, Ik heb geleerd dat ik voor alle dingen moet bidden. no matter how big Hoe groot or how small. of hoe klein ze ook zijn. Okay? And I need your help. I need your Holy Spirit. Ik heb uw hulp nodig en uw Heilige Geest. I'm just an earthen vessel. Want ik ben alleen een kruik. We have this treasure Wij hebben deze schatten in earthen in vessels. aarden vaten, zegt de Bijbel. And I want to be a faithful servant of God En ik wil een getrouwe dienaar van de Heer zijn. and my fellow man. En ook een dienaar van mijn medemensen. May God bless all of us to that end. Mogen God ons daartoe zegenen. It's my prayer in Jesus' name. Is mijn gebed in Jezus' naam. Amen. Amen. Let us pray. Laten we bidden. Dear Father in heaven, Lieve Vader in de hemel.
We're so thankful for your counsel We zijn zo dankbaar voor uw raad and instruction how we can have this experience. en voor uw instructie in deze dingen. We need this experience, Lord. We hebben deze ervaring nodig. Get us out of ourselves, Geeft u het ons. that you can fill us with yourself. En laat dat u ons mag vullen. Bless each one who knelt before you tonight. Zegen ieder die hier geknield is voor u. Bless their families. Zegen hun families, Bless their health. hun gezondheid, Bless their witness. hun getuigenis, Bless their ministry. hun zendingswerk, Bless their children. hun kinderen. We thank you, Lord, that you will do that for us. Wij danken u dat u dit voor ons zult doen. So encourage our hearts in the faith. Bemoedig onze harten in het geloof. We look forward to welcoming your Sabbath En we zien uit naar uw Sabbat, dat we die mogen and verwelkomen. spend special time with you. En dat we speciale tijd met u mogen In doorbrengen. Jesus' name we pray and thank you. In Jezus' naam bidden we dat en wij danken u. Amen. Amen. I wonder where Sebastian has put these papers for the people to write down their questions for the Oh, yes, you have to tell them. Yeah. Did they hand them out? They didn't hand out the papers, did they? I don't think they did. Ik wil nog één ding zeggen, want volgens mij die papieren voor de vragen voor vanmiddag zijn nog niet uitgedeeld, of? Ik zal ze dan zo meteen hier voorleggen, hier voor het podium, dan kan iedereen ze daar pakken. Oké? Yeah.